En weer door met het volgende talent. Ik ben Quincy. Ik ben bijna 35 jaar en ik woon in Diemen. Dit is mevrouw Daisy. Dit is de zoon Donnie. Dit is mijn vriend / neefje Barry. En dat is mijn oudere zus. In de jaren dat ik zing heb ik toch veel dingen gedaan. Ik heb bijvoorbeeld in 2001 heb ik de titelsong van het programma Big Brother gezongen. Toen ben ik opgevallen bij Joop van den Ende Theaterproducties. En toen heb ik bijna 100 keer Danny de Munk vervangen in de musical Siska. Ja, dat was een super ervaring. Ik ken je ook goed. Ja. Ik weet uit het circuit dat je heel hard werkt. En dat je al jarenlang bezig bent met prachtige hitjes. Kun je ons vertellen waarom dit het moment is waarvoor je denkt van... Ik heb er gewoon even zin in. Ik doe het. Ik hoop echt via dit programma dat ik kan laten zien wat ik kan. En aan Nederland. En dan ja, echt keihard voor werken hier ook weer om een landelijke bekendheid te krijgen. En ja, nu is de tijd gewoon. Nu is de tijd. Ga nu gewoon doen. Nu is het verlangen echt pas groot. Ja, hè? Zeker weten. En morgen is er weer een dag, maar dan liever wel een dag met een grote hit achter je. Ja, zeker weten. Ik gun het je, jongen. Dankjewel. Ik ben onwijs gaaf dat je er bent. Dankjewel. Geef me alles op. Voor Quincy is dit het moment van de waarheid. Ik ben er klaar voor, ik ga mijn best doen. Here we go. Quincy. Oh, Quincy. Oh. Oh. Aardig jongen, ik ken hem goed, maar... Hallo. Een hele goede avond, Quincy. Goedenavond. Allereerst wil ik zeggen voor de kijkers thuis en de mensen hier natuurlijk. Diep respect, want wij kennen elkaar al heel lang. Ja, ze kennen elkaar. Wordt een hele zware dobber. Ten eerste ben je een goed ogende jongen, je bent een lieve schat, ik ken je door en door. Waar ga je ons mee verrassen? Met zijn geloof in mij. Zo, wauw. Heel veel succes, jongen. Dankjewel. Succes, jongens. Slap te slapen. Ik vroeg haar gisteravond, wacht op mij. Misschien wil ik vanavond... Ja, yes! Doei! Ze klikte wel van ja, maar zei je mij. Weer een rondje verder! Nu sta ik voor je. Ik ben weer blijven hangen in de kroeg. Zo'n nacht, ze weet het, heb ik nooit genoeg. Hoe was het? Dat was alles wat ze vroeg. Wat ze vroeg. Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst in ons allebei. Ze vraagt nooit, maak je voor mij iets vrij. Want ze weet. Heel leuk van. Dankjewel. Nou, Quince, ik heb niet gedrukt, maar dat komt ook. Kijk, er was één regel heb je gezongen en pap, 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 ik hoorde dit omheen. Ja, het was het natuurlijk al te laat. Het waren er twee, voor de duidelijkheid. Drie. Nee, twee. Maar ik ben de oudste, dus ik hoor het al na één regel. Dus ik weet niet waar je het over hebt. Ja. Nee, maar dat maakt ook helemaal niet uit. Nee, maar dat had ik ook precies en, ik kan er nu wel omheen gaan praten, maar ik was gewoon dus te laat. Nou hebben wij Jeff op de hot seat. Dus ik wilde gewoon niet meteen drukken, want ik wil dat niet meteen verspillen. Maar ik weet wel hoe goed jij kan zingen. En ik ben wel echt blij dat jij bij hun op de hot seat gaat zitten. Zeker weten. Ja. Buiten dat ben je natuurlijk ook echt heerlijk om naar te kijken. Ja, ik ben maar gewoon eerlijk meteen, jongens. Ik ben ook een gezonde vrouw. Hij wordt een beetje rood, wordt hij, zie je dat? Maar je hebt het echt super gedaan. Daarbij, als het volkse wat je ook hebt, heb je een soort iets beschaafds over je. En ik kan alleen maar zeggen, ik wens je alle goeds. Wij hebben er alles aan gedaan. We hopen jou zo lang mogelijk op de
op de hot seat te houden. Gewoon, Quins. En succes. Dank je wel, Gerard. Dank je allemaal. Bedankt. Hoi. Nou, Quins, hartstikke goed, jongen. Ja. Helaas. Ja. Helaas. Ja. Ja. Ik heb hem goed warm gehouden. Nou, je hebt jullie al je best gedaan. Ja, zeker. Zij vond het niet zo. We hebben er bijna bij elkaar moeten rapen. Maar het gaat nu weer. Je mag lekker naar de hot seat. Dat is daar, helemaal daar. Daar mag je heen lopen. Blijf zo lang mogelijk zitten, Quincy. Alles op Quincy verovert de hot seat op overtuigende wijze. Maar blijft hij zitten tot het eind van de show?